Hartelijk welkom mensen weer in deze eredienst. Ik mag u vanaf deze kant een gezegende Sabbat toewensen. Ook voor die mensen die natuurlijk door de week studeren, een gezegende week allemaal toegewenst. Het is belangrijk dat u uw studietijd en uw tijd wat u van de Heer hebt gekregen goed benut. Want we gaan naar een prachtige mooie psalm toe. En dat is ook belangrijk dat u die meezingt, want hier zingt u zo'n geweldige profetie. En dat is in Psalm 60. We hebben al eerder gezongen, want het is een van die geweldige liederen waar het verlossingsplan zo mooi in uit wordt gelegd. Dat is Psalm 60 en daarvan het vierde vers. Nu zie ik Gilead gered. Gilead is een gebied waar altijd strijd werd geleverd, ook in de periode van David. Gehoorzaam luisteren naar zijn wet. Dus dat moment komt. Ik zal hem voor u uitlezen. Manasse, de tweede hoorn, kent mij als zijn heer. Letterlijk Israël. En knielt eerbiedig voor mij neer. Aan het hoofd van mijn legermacht toont Efraïm, derde hoorn, zijn moed en kracht. 10 keer zoveel strijders voor God als de andere twee. Want daar komt ook Juda aan. Mijn Juda, moderne Israël, en Efraïm was geestelijk Israël. Mijn Juda tot die eer verkoren, is de eerste hoor, zal mijn rijkswet elk doen horen over de hele wereld heen. Dat is geweldig mooi. En als u Gilead nog wilt weten hoe dat precies zit, kunt u de Bijbelse Encyclopedie nog bijpakken. Maar we willen eerst dit prachtige mooie lied zingen. Psalm 60 en daarvan vers 4. Geweldig dat we zo de strijd in mogen gaan. Starten met de tweede engelenboodschap en daarna de derde engelenboodschap. Maar wij willen, voordat we de Bijbel gaan openen, eerst bidden. Wilt u samen met mij de Heere zoeken in gebed? Alles aan onze geliefde Heere Jezus Christus en onze Vader voorleggen. Alles wat er is gebeurd, hebben we allemaal zelf al gedaan. We hebben berouw gehad, specifiek gemaakt. We hebben schuldbelijdenis gedaan naar God en onze medemensen. En we zullen daar onherroepelijk mee stoppen. Het getal 4 van Jezus Christus. Wilt u daarom met mij de Heere zoeken in gebed? Lieve, goede, getrouwe God de Vader, lieve Heer Jezus, dank u wel dat u ons weer hebt geroepen. Aan het einde van deze lange serie van 3 boxen, 30 erediensten van de Korinthe. Brieven, maar ook van Jona. De laatste delen daarvan. Heer, we bidden, we smeken daarom van u. Of u ons nu ook in dit laatste gedeelte nabij wilt zijn. Wilt u bij uw oprechte kinderen thuis zijn? Wilt u bij mij zijn? Want uit mijzelf kan ik ook helemaal niets.
Ik ben volledig afhankelijk van u, lieve Heer Jezus. En van uw Heilige Geest. En van u, lieve Vader in hemel. We bidden daarom of u zo met uw Heilige Geest bij een ieder van ons wilt zijn. En wilt u bij die mensen zijn die het moeilijk hebben, verdriet hebben, ziek zijn. Er is zoveel ziekte in deze wereld, ook bij onze broeders en zusters. Heren, ook veel verdriet, omdat er zoveel pijnlijke dingen gebeuren in gezinnen. Daar willen we straks nog over spreken. Omdat ze de waarheid niet willen aannemen. De scheiding zou plaatsvinden in deze eindtijdgeschiedenis. Wilt u ons daarom helpen en bemoedigen? En nogmaals onze fouten en gebreken ook vergeven die we weer hebben gedaan. En waar we ook heel graag mee willen stoppen. En de juiste weg daarin willen volgen. In gerechtigheid door geloof om straks zonder vlek of rimpel voor u te kunnen en te mogen verschijnen. Zo bidden we dat alles. Niet omdat wij het hebben verdiend, Vader in hemel, maar uit uw grote genade, uw grote liefde. En om Christus Jezus, onze geliefde Heer, zijn naam te wil. Amen. Wij willen eerst naar die geweldige mooie wet van God. Daar moeten we van genieten, want die willen we in ons hart dragen en meedragen de eeuwigheid in. Exodus 20, de vers 1 tot en met 17. Toen sprak God al deze woorden, zegde: ik ben de Heer uw God, die u uit Egyptland, ook uit deze wereld, uit het diensthuis uitgeleid hebt. Ook uit deze nieuwe wereldorde. Crisis vandaan. Gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. Zelfzucht. Is verschrikkelijk. Was ook bij Jona aanwezig. Gij zult u geen gesneden beeld, nog enige gelijkenis maken van hetgeen dat boven in de hemel is, nog van hetgeen dat onder op de aarde is, nog van hetgeen dat in de wateren onder de aarde is. U weet dat. Draak, beest, valse profeten. De manier van aanbidding komt hier naar voren. Gij zult u voor die niet buigen, noch hen dienen, want ik, de Heere, uw God, ben een ijverig God, die de misdaad der vader bezoekt aan de kinderen, aan het derde en aan het vierde lid dergene die mij haat. En die vierde periode zitten we nu in de eindgeschiedenis. En doe barmhartigheid aan duizenden dergene die mij lief hebben en mijn geboden onderhouden. Gij zult de naam des Heeren uw Gods niet ijdelijk gebruiken, want de Heere zal niet onschuldig houden die zijn naam ijdelijk gebruikt. Pas op al die woordjes, die vervloekwoordjes. U kunt zelf heel veel invullen met Go, afkorting van God, of J, afkorting van Jezus, onze geliefde heiland. Gedenk aan het Sabbatdag dat gij dien heiligt. Zes dagen zult gij arbeiden en al uw werk doen. Maar de zevende dag is de Sabbat des Heeren uw Gods. Dan zult gij geen werk doen. Gij, nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw dienstknecht, nog uw dienstmaagd, nog uw vee, nog uw vreemdeling die in uw poorten is. Want in zes dagen heeft de Heer de hemel en de aarde gemaakt. De zee en alles wat daarin is. En hij rustte ten zevende dagen. Daarom zegende de Heer den Sabbatdag en heiligde den zelf. Eer uw vader en uw moeder, opdat uw dagen verlengd worden in het land dat u de Heer uw God geeft. Gij zult niet doodslaan, gij zult niet echtbreken, gij zult niet stelen, gij zult geen valse getuigenis spreken tegen uw naaste. Gij zult niet begeren uw naasten huis, gij zult niet begeren uw naasten vrouw. Nog zijn dienstknecht, nog zijn dienstmaagd, nog zijn os, nog zijn ezel, nog iets dat uw naasten is. Amen. Tot zover. Het is de prachtige, mooie wet van God. En als u dan ook leest, eer uw vader en uw moeder, daar komt nogal wat bij kijken. Dat is nogal belangrijk. Ik wil voor u wel even naar Exodus 21 toe gaan als extra, voor u dat u ook een beetje gaat beseffen. Wacht eens even. Wie zijn mijn kinderen? Wat doen mijn kinderen? In vers 15, Exodus 21, vers 15. Zo wie zijn vader of zijn moeder slaat, die zal zekerlijk gedood worden. In vers 17. Wie ook zijn vader of moeder vloekt, die zal zekerlijk gedood worden. En daar gaan we in het bijzonder nog een keer op in de Romeinen
1, vers 32. Dus die wet is veelzeggend. Ook voor de kinderen. Maar wij willen eerst terug naar Jona. Geweldig natuurlijk, wat er allemaal is gebeurd. En enigszins ook niet voor Jona natuurlijk, want hij wilde absoluut niet de waarheid brengen. We hebben goed begrepen, dat is de periode ook voor de protestanten geweest in 1833 tot en met 1844, zouden we kunnen stellen. Want daar zijn zulke ontzettend belangrijke dingen gebeurd en ze hebben op een bepaald moment niet willen luisteren naar die kleine groep, die 50, die overbleven, dat beseft u ook, van de Millerieten, die wel de juiste keus hadden gemaakt. En er komt dan nog eenmaal een kans voor hun en dat is dit gedeelte. Jona 3. En het woord des Heren geschiedde ten andere male tot Jona. Scherm. Dus dat is de tweede keer. Lieve broeders en zusters, ik heb het u veelvuldig verteld. Lees daarbij Openbaring 10, de eerste keer. En dan komt u hier heel leeuw brult. En we zien dat er iemand op de wolken des hemels komt. Afkomende van de hemel. En de regenboog was boven zijn hoofd. En dat weten we, dat is Christus. En dan komt Openbaring 10, vers 7. Maar in de dagen der stem der zevende engels, wanneer hij bezuinen zal, zo zal de verborgenheid Gods vervuld worden, gelijk hij zijn dienstknechten, met name de profeten, staat er ook achter, den profeten verkondigd heeft. En dan sprak hij wederom met mij, en wat moeten zij doen? Opnieuw profeteren. Vers 11 van Openbaring 10. En dat is dit moment. En dan gaat Jona ook in mee, want ja, hij is toch wel aardig bestraft door God en gebonden geweest, hebben we al begrepen. En dan willen we stappen. Dus ten andermaal tot Jona. Want er is natuurlijk een shifting en een opschudding geweest, reken maar even vanaf 1840, 1844, maar het is al eerder begonnen na 1798. De dodelijke wond van het pausdom. Maar die schudding komt. En die schudding wordt enorm heftig. Dan wil ik eerst met u naar Lucas. Lucas 14. Want dan zien we precies hetzelfde wat er is gebeurd met Jona. Vers 15. Lucas 14, vers 15. Dan lezen we eerst even. En als een van degenen die mede aanzaten, deze dingen hoorden, zeiden tot hem, zalig is hij die brood eet in het koninkrijk Gods. En dan komt de Heer. Maar hij zeide tot hem, en tot u, en tot mij, een zeker mens bereidde een groot avondmaal, en hij noodde er velen. U bent allemaal genodigd. En wat komt er dan? Ze hadden allemaal een excuus. Allemaal hadden ze een excuus. Ik kan niet studeren, ik heb geen uurtje tijd voor de Heer Jezus over, want dan mag je alles gaan invullen. Mijn kinderen, mijn werk, mijn baan, mijn vrouw, mijn man. Hoeveel dingen staan er maar niet tussen God en u in? Dat moet je eerst begrijpen. Dat wordt hier als het ware als eerste verkondigd. En dan zegt de Heer iets tegen u en tegen mij. Want in vers 24... Want ik zeg, u lieden, dat niemand van die mannen, dus ook een Jona niet, let even op, die genood waren, mijn avondmaal smaken zal. En dat avondmaal heeft ook alles te maken met Esther. Moet u zelf nog eens even goed Esther helemaal doorzien en ook Rut, maar afgezien van dat. En vele scharen gingen met hem. En hij zich omkerende zeide tot hen. Daar komt het duidelijke woord. Indien iemand tot mij komt en niet haat. En dat is niet letterlijk haat en wraak zoals wij dat hebben. Nee, duidelijk laat zien voor wie hij kiest, want dat wordt er bedoeld. Zijn vader en moeder, vrouw en kinderen en broeders en zusters, ja ook zelfs zijn eigen leven, die kan mijn discipel niet zijn. Kunt u nooit een luidroep gaan brengen. Net zoals Jona wordt u dan. Dan gaan we mee aan de slag natuurlijk in het laatste gedeelte. En wie zijn kruis niet draagt en mij navolgt, die kan mijn discipel niet zijn. Want wie van u
willen de een toren bouwen, zit niet eerst neder. Overrekent de kosten of hij ook heeft hetgeen tot volmaking, u moet volmaakt worden, nodig is. Nou, dan mag u alles, die fundamenten worden gelegd, in bespotting komt en ja, dat is dan ook duidelijk. Het zout is goed, maar indien het zout smaakloos geworden is, waarmee zal het smakelijk gemaakt worden? Het is nog tot het land, ook voor de luideroep, kunt u geen luideroep brengen, zat u mee in de kerken, nog tot de mesthoop, Gog Magog, bekwaam. Men werpt het weg. Wie oren heeft, die horen wat de geest tot de gemeente zegt. Zet ik er even achter. Die horen. Weet u nog? Ezekiel 3. Die het horen wil, die horen. Die het laten, die laten. En dan weer terug naar Jona 3, vers 2. Maak u op. Ga naar de grote stad Nineveh. Naar de grote stad van Babylon. Nieuwe wereldorde. Rome. En predik tegen haar de prediking die ik tot u spreek. Dus geen andere woorden spreken dan uit de Bijbel en de Bijbel alleen. Toen maakte zich Jona op. Ja, hij zal wel moeten. Adventkerk zal wel moeten. Want er komt een enorme shifting, breekt aan, die vuurballen komen enzovoort. Toen maakte zich Jona op en ging naar Nineveh, naar het woord des Heeren. Nineveh was een grote stad Gods van 3 dagreizen. Dat was ook interessant. Komt u dat bekend voor? Deze 3 dagreizen, weet u, is ook belangrijk in die periode, een dag is een jaar, in die eindtijdperiode van de Jacobsbenauwdheid. En wat ook interessant is, en Jona begon in de stad te gaan, 1 dagreis, en hij predikte en zeide, nog 40 dagen, dan zal Nineveh worden omgekeerd. Nog 40 dagen, was bij Elia ook zo. Maar ik wil eerst even naar de tweede en derde engelenboodschap voor u in Openbaring 14. Omgekeerd worden. Dus we zien heel duidelijk dat die tweede engelenboodschap hebben we gehad. En er is een andere engel gevolgd zeggende, vers 8 van Openbaring 14, zij is gevallen, zij is gevallen. Babylon, die grote stad, omdat zij uit den wijn des toorns haar hoererij alle volken heeft gedrenkt. Dus iedereen heeft ermee te maken. Heeft iedereen met deze coronavirus te maken? Er komt nog meer aan. U bent er nog lang niet. Het wordt nog vele malen heftiger. Want de eerste 3 plagen komen van Satan met zijn handlangers. En de andere 7 plagen komen van God. Grote Jacobs benauwdheid. Dat u het weet. Die verschillen. En daar hebben we allemaal mee te maken. Het was precies hetzelfde als bij het letterlijke volk van Israël. Ziet u 10 plagen nog maar eens goed na. Lees je maar eens na. Dan ziet u, die eerste 3 hadden de letterlijke Israëlieten ook mee te maken. En dan komt vers 9 van Openbaring 14. En een derde engel is hen gevolgd, zeggende met grote stem, indien iemand het beest, pausdom, en zijn beeld, wordt gemaakt voor het pausdom, wat is dat? Zondagswet, die zondag, en ontvangt het merkteken aan zijn voorhoofd, of aan zijn hand, voorhoofd. U bent het eens met die zondagswet. U werkt op de Sabbatdag. Dan hebt u het merkteken aan uw voorhoofd of aan uw hand. Die zal ook drinken uit de wijn des toorns Gods, die ongemengd ingeschonken is in de drinkbeker zijn toorns. Dus die paus heeft ook een drinkbeker. Dat weten wij. Maar dit is een drinkbeker van God. Dus u ziet die symboliek totaal weer terugkomen. En als je aan de drinkbeker van pausdom zit, dan krijgt u ook de toorn van God over u. Dat beseft u ook. En hij zal gepeinigd worden met vuur en zilver voor de heilige engelen en voor het lam. En de rook van hun pijniging gaat op in alle eeuwigheid. En zij hebben geen rust dag en nacht die het beest, Vaticaan, aanbidden en zijn beeld. De valse profeten navolgen. En zo iemand het merkteken zijn naams ontstaan. Vangt, dat is de tweede keer. Daar zijn wij hier mee bezig. Dat is de boodschap die gebracht moet worden in onze tijd. En dan zien we ook, Jona 3 vers 4, en Jona begon in de stad te gaan, 1 dagreis, en hij predikte, zei er nog 40 dagen, dan zal Nineveh worden omgekeerd.
Let op het thema. Want die 40-dagreizen, die vinden we ook in 1 Koningen 19 vers 1 tot 21. Laten we daar maar even naartoe gaan. 1 Koningen 19. En dat is de periode van Elia, dat weet u. Want het is interessant dat als u alles gaat doorlezen, Ahab zeide Isabel aan al wat Elia gedaan had. En u beseft, die profeten, die 800 profeten waren gedood, mag u allemaal zelf nog onderzoeken. Het vuur daalde daarop neder in 1 Koningen 18 vers 38. En dan komen we weer in 1 Koningen 19 en Ahab zeide dat alles tegen Isabel. En toen zond, in vers 2 van 1 Koningen 19, en toen zond Isabel een bode tot Elia om te zeggen, zo doen mij de goden, die valse afgoden, valse profeten, en doen zo daartoe voorzeker, ik zal morgen omtrent deze tijd uw ziel stellen als de ziel van één hunner. Dat doodsdecreet komt daaraan voor de Elia's. En dat is interessant natuurlijk voor het laatste gedeelte, neem ik alvast even voor u mee, dat ook een Elia die ene dagreis ver was. En dat vindt u hier ook weer in terug, die ene dagreis. En dan ziet u ook weer in Jona natuurlijk. En dan ziet u ook weer, het zat onder een jeneverboom. De Heer beschikte ook een wonderboom, gaan we straks over spreken. En dan leest u verder. En dan krijgt hij kracht. Ten andere male weder. Dus ook voor de tweede keer, vers 7, sta op en eet. Want de weg zou te veel voor u zijn. Hij moet het woord van God eten, dat moeten wij. En hij moest ook letterlijk eten natuurlijk. En wij moeten het woord van God eten en kennen. Anders wordt die reis te veel voor ons, wat we moeten doen voor de Heer. En in vers 8 van 1 Koningen 19, zo stond hij op en at en dronk en ging door de kracht derzelfde spijs. God geeft ons kracht, put een nieuwe kracht in, vinden we zo mooi in de Bijbel weer terug. In Psalmen, 40 dagen en 40 nachten. Dat is ook interessant. Ook Jona ging 40 dagen en 40 nachten door Nineveh. En wij moeten ook als de Elia's, en als, niet als de Jona's, als de Henochs, laat ik dat even goed vooropstellen, 40 dagen en nachten tot aan de berg Gods Horeb. En dat is ook interessant, die berg Horeb. Dat is die wet verkondigd. En we hebben net gezongen in vers 4 van Psalm 60, en u weet, ik heb dat ook vaker gezegd, een psalm voor de elduur werkers, heb ik bij Rut ook laten zingen, ziet u dat Juda die wet moet brengen. En dan komt Elia op de berg Horeb natuurlijk, dan gaat van alles beginnen. In vers 11 bijvoorbeeld, en hij zeide, ga uit en sta op deze berg, Daniël 11, 40, 45, voor het aangezicht des Heer. En ziet, de Heer ging voorbij en een grote sterke wind. Hebben we hier ook over een grote wind, een sterke wind gesproken? Beseft u, die weeën zijn gaande. En wat gaat er dan gebeuren? De Heer was niet in die wind. Hij was niet in het vuur. Hij was niet in die aardbeving. Waar was de Heer Jezus wel in? Waar was God in? Na het vuur, na de vuurballen, het zuizen van de zachte stilte. Nu gaan we verder lezen. U beseft, we hebben een Elia, die deed ook wat God hem bevolen had. En een Jona deed niet wat God hem bevolen had. Maar ze krijgen nog een kans en u beseft wel wat daarna komt natuurlijk. Laten we maar verder lezen. En de lieden van Nineveh, wie? De lieden van Nineveh geloofden aan God en zij riepen een vasten uit. Wat hadden we hier eerst gelezen in vers 4 in Jona 1? Maar de Heere wierp een grote wind op de zee en er werd een grote storm in de zee, zodat het schip, wat is dat? Gods volk. Wat vinden we dan? Dat ziet u hier ook achter mij, Gods volk, in de woestijn, 40 jaren, om die link even te leggen, dacht te breken.
Bijna zouden de Israëlieten vallen. En wat zien we dan? Toen vreesden de zeelieden en riepen een iegelijk tot zijn God. Dus besef goed, dat hebben we vorige keer ook besproken. Besef goed dat dat schip bijna breekt. De kerk bijna breekt. En wat zegt zuster White? De kerk zal niet vallen, lieve broeders en zusters. Of anders gezegd, een overblijfsel uit die kerk, uit die gemeente, die zal staan. Dat is de eerste horen. En natuurlijk die muren, die hebben niets te zeggen. Helemaal niets. Dat doet hier helemaal niet ter zake. Want die Ninevieten, die geloofden. En zij riepen hun vasten uit en bekleedden zich met zakken van hun grootste af tot hun kleinste toe. Want dit woord geraakte tot de koning van Nineveh. Beseft u dat? Die koning beseft ineens, jongen, jongen, wat zijn we hier mee bezig? Wat een goddeloze toestand is dit in de nieuwe wereldorde. Even vertaald naar onze tijd toe. Wat en hoe komen die drie plagen tot stand? Honger, zwaard, pestilentie. Wie heeft dat allemaal aangezet? Zijn dat de leiders niet van deze wereld? Draak, beest, valse profeten, Openbaring 16, vers 13. Inderdaad, dat zijn de leiders. Die hebben ons verleid. Maar ook, die hebben ons ook verleid. Dat zijn de kerkleiders. Te kust en te keur. Bij alle drie volkeren. Letterlijk Israël, weet u heel duidelijk, de Farizeeën, Sadducees en de 70. En die vindt u ook weer de fanatici en de liberalen en de splinterbeweging. Vindt u ook weer in de christelijke gemeentes, het geestelijk Israël. Zegt de gemene kerken over het algemeen. En dan vindt u ook weer in de derde groep, Judalijn, Zevendaagse Adventisten, vindt u ook diezelfde leiders, fanatici, liberalen en de 70. En dan gaat het gebeuren, want wat gaat er gebeuren? Ze gaan in één keer beseffen, die koning zelfs, en hij stond op van zijn troon, dat zien we en lezen we heel goed, en deed zijn heerlijk overkleed van zich. Dus hij zat in zelfzucht, in het eigen ik, en hij deed zijn overkleed van zich. En wat voor kleed deed hij aan? En moest hij aandoen, want andere kleden zijn er niet, een kleed van gerechtigheid van Christus. Hij bekeerde zich. En hij bedekte zich met een zak en zat neder in as. Het is ontzettend bijzonder hoe God dit allemaal heeft geleid natuurlijk in de periode van de Jona's. Er is geen zweem van ommekeer. Er is geen schaduw van ommekeer, staat in de Statenvertaling, bij God. Hij is immer altoos dezelfde. God slaat met een kromme stok recht. Dit was een heidense koning, maar die besefte zelfs dat hij fout was. En dat moeten wij lezen. En wat wordt er dan uitgeroepen? En hij liet uitroepen en men sprak te Nineveh, te Babylon, in een nieuwe wereldorde. Uit bevel des konings en zijn groten zeggen: laat mens nog beest, rund nog schaap, iets smaken, laat ze niet wijten, nog water drinken. Dat is dus een volledig vasten, beseft u dat? Boetedoening. Verzoening afsmeken naar God toe. Maar mens en beest zullen met zakken bedekt zijn. En zullen sterk tot God roepen. De luide roep komt eraan. En ze beseffen dat ze allemaal mee moeten werken in die luide roep. Want ze roepen allemaal tot God. En zij zullen zich bekeren. Een iegelijk van zijn boze weg. Iedereen moet zich bekeren. Er zullen straks duizenden op één dag gedoopt worden. En van het geweld dat in hun handen is. Dat geweld. Mensen vermoorden. Zwaard praten. De 10 geboden volledig overtreden. Beseft u al. Ook met afgoederij en baalaanbidding. Wegdoen. Wie weet. Wie weet. God mocht zich wenden. En berouw hebben. Ze smeken God. En ook
Je oprechte broeders en zusters in al die charte ecumene kerken moeten God smeken en berouw hebben van Heere, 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 help ons, help mij persoonlijk. Wat heb ik toch een verkeerde dingen gedaan? Ik wil dat kwijt. Ik smeek het van u. Ga, lieve broeders en zusters, in uw binnenkamer en leg alles aan Jezus Christus voor. En hij wil en zal u veranderen naar zijn beeld. Indien u berouw hebt, specifiek maakt, stopt met daartussenin nog schuldbelijdenis hebt gedaan. Wie weet, God mocht zich wenden en berouw hebben. En hij mocht zich wenden van de hittigheid zijn toorns, want die komt eraan, dat kunnen ze zelf ook lezen in Openbaring 16. Dat wij niet vergingen, dat is de grote Jacobsbenauwdheid. En God zag hun werken, moet je eens voorstellen, God zag hun werken van de charte gemene kerken. Dat zij zich bekeerden van hun boze weg en berouwde God over het kwaad dat hij gesproken had hun te zullen doen. En hij deed het niet. Wat deed de Heere niet? Hij roeide niet deze hele wereld uit. Maar die oprechten hadden nog genade bij God. Die echt er alles voor wilden doen om te doen wat God van hen vroeg. En dat is dan ook de derde hoorn. Let op. 10 keer 12.000 die gaan onherroepelijk nog doen wat God van hen verlangt. En daar zullen ook nog massa's matelaren bij zijn. Bladzijde 199 Maranatha, mag u nog eens nalezen. Dit is wat wij gaan meemaken, lieve broeders en zusters. En daar is zo ontzettend veel over geschreven, dat wij toch moeten beseffen wat God voor u en voor mij wil doen. Ik wil met u graag even naar het grote conflict tussen Christus en Satan. Het grote conflict tussen Christus en Satan. Want het is zo ontzettend belangrijk dat u de Bijbel een bron van veiligheid, die moet u echt lezen. Echt. Het hele grote conflict moet u lezen, maar daar ziet u dat ook allemaal in staan. De Bijbel, een bron van veiligheid, het grote conflict. En dan wil ik even met u naar bladzijde 513 toe. Bladzijde 513, die in de Bijbel zo duidelijk naar voren komt. De waarheden. Onderaan. De Bijbel, een bron van veiligheid. De waarheden die in de Bijbel zo duidelijk naar voren komen, zijn in twijfel getrokken. Als u dit al in twijfel trekt, dan is het einde voor u daar. Wat we nu verkondigen. En in duisternis gehuld door geleerden die met een schijn van grote wijsheid verkondigen dat de Bijbel een mystieke, geheime, geestelijke betekenis heeft die in de gebruikte taal niet tot uiting komt. Dit zijn dwaalleraren. Overduidelijk hoe mensen nu Gods woord willen vertrappen. Terwijl het zo duidelijk is ten opzichte van Jona. Zie, eerste, tweede, derde engelenboodschap, met de vierde. Jezus heeft tot zulke mensen gezegd, gij kent de schrift niet, nog de kracht Gods. Markus 12, vers 24. De taal van de Bijbel dient letterlijk te worden begrepen, tenzij er een symbool of beeldspraak is gebruikt. Hier is een beeldspraak, een symbolen zijn gebruikt, die je terugvindt in Openbaring 14. Christus heeft de belofte uitgesproken. Indien iemand diens wil doen wil, dus Gods wil doen wil, zal hij van deze leer weten. Johannes 7, vers 17. Als de mensen wilden aannemen wat er in de Bijbel staat, als er geen dwaalleraren waren om ze te misleiden en in verwarring te brengen, zou er een werk worden gedaan dat de engelen zou verblijden. En dat duizenden en nog eens duizenden die nu nog in dwaling ronddolen, zou toevoegen aan de kudde van onze geliefde Heer Jezus Christus. Maar ze onderzoeken de Bijbel niet. Ze laten hun alles aanspreken vanaf de kansels. Hier een tekstje en daar een tekstje en de woorden zo te verdraaien dat ze
absoluut lieve broeders en zusters het verlossingsplan niet kennen en het ook niet meer kunnen uitdragen. Zover is het al gegaan. Of ze zijn volgelingen van de paus, of ze zijn volgelingen van Calvijn, of ze zijn volgelingen van de valse profeten. U mag nu alles gaan invullen. Maar de mensen kunnen zelf de Bijbel niet meer verstaan. Ja, en daar heeft de Heer zijn manier voor om dat allemaal uit te leggen. En dat hoort u nu. Dat is één van de manieren. Want wij willen met z'n allen natuurlijk weer die prachtig mooie psalm zingen. Psalm 119 en daarvan vers 76 ziet u op bord staan. Psalm 119, vers 76. Maar Heer, gij zijt nabij. Gij ziet mij aan. De waarheid is aan uw geboden verbonden. Dus de waarheid waar we hier over spreken, is aan de geboden verbonden. Daarom hebben we ook Psalm 60 gezongen. De elduurwerkers, die gaan straks het werk afronden. Want Nineveh wordt omgekeerd. Jona ook. Komen we nog op. En die grote stad en ook die, want de mannen wisten dat hij van des Heeren aangezicht vloot. En die begrepen, hier is iets goed mis. Laten wij samen zingen. Psalm 119, vers 76. Alles blijft ongeschonden en vlekkeloos voor eeuwig bestaan. Indien wij ook vlekkeloos en zonder vlek of rimpel bevonden mogen worden. Ik wil vooral eerst even met u naar Elia terug. Omdat daar natuurlijk heel interessant wat daarin allemaal is gebeurd in Elia's tijd. Omdat dat allemaal betrekking heeft op, waarop, op de eerste, tweede, derde, plus vierde engelenboodschap. En die vierde engelenboodschap, dat is in principe de periode van Jona 4. Ook natuurlijk wel wat 3 is de vierde engelenboodschap. Dat is openbaring 18 vers 4. Gaat uit van haar, mijn volk, zoals je weet. En die engel wordt genoemd in openbaring 18 vers 1. En dan staat dat allemaal. Maar, even terug, zoals gezegd, naar koningen. 1 Koningen 19. Want, ik heb hier al een hele hoop genoemd. Vooral zijn gebleven natuurlijk bij na het vuur, het zuizen van de zachte stilte. In vers 13 komt dan. Van 1 Koningen 19 vers 13. En het geschiedde als Elia dat hoorde, dat hij zijn aangezicht bewond. Hey, er komt een bewinden om het hoofd weer. Met het wier en met touw gebonden worden. Nee, bewond met zijn mantel en uitging en stond in de ingang der spelonk. En ziet, een stem kwam tot hem die zei, wat maakt gij hier, Elia?
We worden allemaal ter verantwoording geroepen. Dat beseft u. Ook een Elia. Ook een Jona. Ook de Adventgemeente. Ook het letterlijk Israël. Ook het geestelijk Israël. Besef dat goed. En u beseft dat Elia op een heel andere manier toch ook gevlucht was, maar ook gevlucht was. Want Isabel wilde hem toch doden. Ja, mist hij even dat vertrouwen in God, hè, dat beseffen. Ja, en daar komt het weeklagen ook van Elia. En hij zei, ik heb zeer geijverd voor de Heere. Dat God er heierscharen, heierscharen is 144.000. Want de kinderen Israëls hebben uw verbond verlaten. En het oude en het nieuwe in onze tijd. Let op. Uw altaren afgebroken, uw profeten met het zwaard gedood. Al die profeten waren gedood, dacht hij. Ook binnen Gods laatste volk. Er is niemand meer die opnieuw kan profeteren of niet opnieuw het laatste licht wil aannemen. En ik alleen ben overgebleven. En zij zoeken mijn ziel om die weg te nemen. En de Heere zei tot hen, ga, keer weder op uw weg naar de woestijn van Damascus en ga daarin. En zalf, dan komt er iets, dan gaat er iets gebeuren. Een bekrachtiging, een zalving, een actieve dienst stellen, moet je opletten. En zalf Hazael tot koning over Syrië, dat u zult geen Jehu, de zoon van Nimsi, zalm tot koning over Israël, dat is de tweede. En Elisa, dat is de derde, de zoon van Safat, van Abel Mehola, zult gij tot profeet zalven in uw plaats. Dat is toch bijzonder. Daar is dus twee zalvingen met één zalving als profeet. Beseft u dat? In zijn plaats. En het zal geschieden dat Jehu hem, die van het zwaard van Hazael ontkomt, doden zal. En die van het zwaard van Jehu ontkomt, die zal Elisa doden. En dat is, let op, voor onze eindtijd geestelijk. Let op, niet letterlijk. Ook heb ik in Israël doen overblijven. Daar komt die 7000. Alle knieën die zich niet gebogen hebben voor Baal. En alle mond die hem niet gekust heeft. Nu u weet, in Rome, in het bijzonder natuurlijk, wordt het beeld van Petrus altijd gekust. Dus pas op in dat Vaticaan. Maar dit gaat ook vooral over het volk van God in de eindtijd. Het laatste volk, de eerste horen, komt tot stand. Zo ging hij vandaar en vond Elisa, de zoon van Safat, dezelfde ploegde met 12 juk, dat is ook interessant, 12 juk runderen voor zich heen. En hij was bij het 12e, dus helemaal achteraan. Zeker helemaal vooraan, mag u zelf invullen. En Elia ging over tot hem en wierp zijn mantel op hem en hij vliet de rug. En liep Elia na en zei, moet u eens voorstellen, daar komt weer de twijfel. Dat ik toch mijn vader en mijn moeder kussen. Pardon, die hem niet gekust heeft. De Baals niet kussen, maar als u beseft, Lucas 14, wat we net hebben gelezen. Als uw vader en moeder lief heeft boven mij, bent u mij niet waardig om een, vult u maar in, een discipel van Jezus Christus te zijn. Als u uw vrouw of man of kinderen tussen God en u instelt, lieve broeders, wat krijgt u dan te horen? Daarna zal ik uw navel, en dat zei Elia. En hij, Elia, zei tot hen, ga, keer weder. Wat heb ik weer gedaan? Je kunt het helemaal niet aan. Daar komt een duidelijke waarschuwing. Voor een ieder die dit hoort. Ieder luidroep wil meehelpen te brengen. Zo keerde hij weder van achter hem af. En nam een juk runderen. Toen kwam hij los. Toen begreep hij wat Elia had gezegd. Een juk runderen en slachtte het. En met het gereedschap der runderen zoog hij hun vlees. Het welke hij aan het volk gaf. En zij aten. Wat aten zij? Die waarheid wordt straks gegeten. Door wie? Door die laatste groep Ninevieten. De helft die werkers, zie Rut. Daarna stond hij op en volgde Elia na. En wat deed hij? En diende hem. Hij ging niet boven Elia staan. Nee, hij diende
Elia. Tot de laatste minuut, tot zijn hemelvaart toe. U beseft al, als het goed is, hoe belangrijk die geweldige mooie waarheid is die ook bij Elia verkondigd wordt. Het sluit exact aan. Waarbij? Bij Jona. Maar ja, Elia was een andere persoonlijkheid dan Jona. Dat beseffen wij ook. Want Elia had wel gedaan wat God zei en Jona niet. Maar Elia was op een bepaald moment, toen hij alles had gedaan, dan was hij gevlucht. Ja, dan hoef je niet te vluchten, want God beschermt ons. En dan gaan we straks nog heel in het bijzonder lezen in, let op, Eerste Geschriften. Ik laat hem hier liggen, dat u dat beseft. Hoe wij ook beschermd worden in die eindtijd. En dan gaan we nu het volgende vers van Psalm 60. Het trotse Moab overheert. Vers 5 van Psalm 60. Het trotse Moab overheert. Overheerst, mag u zeggen. Edom, Moab en de kinderen Ammons. Daniël 11, vers 40, 45. Diegenen die de studie hebben gehad, die weten precies wat ik bedoel. Strekt mij ten waspot. Diep verneerd. Ze werden totaal vernederd natuurlijk door de Moabieten. Ik werp op Edom mijn schoen. Nou, Rut komt daar weer bij. Edom. Rut wordt geroepen. Mijn schoen. En eigen hem ten knecht mij toe. Lieve broeders en zusters, dit is een geweldige profetie. En gij, o Palestina, juich over mij met eerbied. Buig u neer om mij, die tot regerend gezalfd ben, Christus ook, maar ook de drie volgelingen van Christus ben, als uw koning te eren. Dus Christus is de plus eenhoorn en die andere drie zijn de volgelingen van Christus. Het zit zo ontzettend veel in, ik zou de letterlijke Bijbeltekst er ook nog bij moeten pakken, is nog beter. Maar wij gaan samen zingen, voordat we in gebed gaan, Psalm 60, vers 5. Geweldig dat we zo de Heere mogen loven en prijzen. Ook in een crisis. Want die komt echt over ons. Dat beseffen we met z'n allen. Wilt u samen met mij de Heere zoeken in gebed? Dat we intens nog eens bidden om Gods Heilige Geest. Dat we die mogen ervaren. Voor alle mensen. Voor u thuis, voor mij hier. Alle heilige engelen die bij ons aanwezig zijn. Dat we mogen beseffen wat de heilige engelen. Even voor de duidelijkheid hier. Begeren om het verlossingsplan in te zien. En dat we allemaal mogen beseffen hoe goed God het met u en met mij voor heeft. Laten we de Heer zoeken in gebed. Lieve, goede, getrouwe God de Vader. Lieve, goede, getrouwe Heer Jezus. Het is geweldig wat u allemaal voor ons hebt gedaan. En dat u zo
het geweldige woord van u wilt openen, juist in deze eindtijdgeschiedenis, die verborgenheden ons bekend wilt maken om die laatste oprechte kinderen van u nog te roepen, voordat het te laat is. Maar ze zullen een enorme stap moeten maken. Ze zullen uit die gevallen kerken, die gevallen Babylonische kerken, moeten komen. En de juiste keuzes voor u moeten maken. Zelfs binnen gezinnen. Het is heel heftig wat er allemaal nu al gebeurt in gezinnen. We bidden daarom of u bij ons wilt zijn met uw Heilige Geest. Dat we mogen beseffen dat er maar één is die alle lof en eer verdient. En dat bidt u. Dat bidt u, lieve Heer Jezus, omdat u die weg voor ons bent gegaan. Eeuwig dank daarvoor. Dat bent u, Vader in de hemel, dat u uw geliefde Zoon prijs hebt gegeven, hebt moeten missen in de hemel, en prijs hebt gegeven aan het kruishout, om door ons mensen niet één uitgezonderd te laten kruisigen. Het is niet te vatten. Zo'n grote liefde, lieve Vader in de hemel, hebt u voor ons mensen gehad. En lieve Heer Jezus, dat u die weg bent gegaan voor ons. Daar kunnen we alleen maar stil van worden. Maar waar staan wij dan? En dat willen we nu met z'n allen onderzoeken. Kom nogmaals met uw Heilige Geest ook bij mij. Dat ik de juiste woorden mag gebruiken. Te loven hier van u. En ook bij de broeders en zusters thuis. Bidden we van u. Nogmaals weer Vader in de hemel. Om Christus Jezus. Onze geliefde Heer zijn naam zegt. Omdat hij zo ontzettend veel voor ons heeft gedaan. Eeuwig dank daarvoor lieve Heer Jezus. Amen. Ja, hoe werkte Jona voor onze geliefde Heer Jezus? Dat moet er nu uitkomen. En dat komt er straks ook uit. Dat beseft u al. Totaal anders, want daar komt het geweldige woord. En God zag, vers 10 van hoofdstuk 3 van Jona, en God zag hun werken. Ja, ze vasten, ze deden er alles aan. Schuldbelijdenis doen, specifiek maken, berouw hebben, stoppen met zondigen, met zakken bekleed, die verzoening van onze God afsmeken. Heere, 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 ik ben fout geweest. Help mij, help mij. En dan hebben we een genade God. Dat is pas genade. Dan pas kan God u genadig zijn, lieve broeders en zusters, en niet eerder. Al die zonden in uw hart moeten weg en wit gewassen worden. Indien en pas als u schuldbelijdenis hebt gedaan. Dan komt er een streep door. Is nog niet weg. Pas na Gog Magog is alles over. Man. En God zag hun werk en dat zij zich bekeerden van hun boze weg. En het berouwde God over het kwaad dat hij gesproken had hun te zullen doen. En hij deed het niet voor die laatste groep oprechte kinderen van hem. En dan komt in één keer Jona. Nu gaan we zien wie Jona is. Hoe brengt u die luide roep, broeders en zusters? Doet u dat uit eigen gewin? Doet u dat omdat u ook aardig gevonden wordt? U bent een predikant en u wordt aardig gevonden. Ik kan u vertellen, ik wil geen predikant zijn, want ik word helemaal niet aardig gevonden. Beseft u het? Waarom niet? Omdat de mensen dat niet meer willen horen. Dus ze hebben heel veel aan hunzelf te doen. Ik wil vrij staan in de Heer. Dat is totaal iets anders. Dat beseft u ook. Een dienstknecht van hem zijn. Maar wel vrij. De woorden kunnen hem overkomen. En dat doe ik nu voor u. Dus, Jona had een ander gezichtspunt. Hij was zelfzuchtig. Hij vluchtte. Hij deed niet wat God van hem verlangde. Hij had geen liefde voor de Ninevieten. Dat had hij echt niet. Hij was zelfzuchtig. Hij dacht, als ik dit ga brengen, dan kan ik ook wel de dood sterven. Dat begreep hij ook wel, want Uria hebben we toch gelezen voor de eredienst. Beseft u het? En dit verdroot Jona. Hoofdstuk 4.
met groot verdriet en zijn toorn ontstak. Wat een aanmatiging naar God toe. Niet te vatten. Hij dacht, nu heb ik alles gedaan wat God zei en... Ik zei toch, nou wordt hij zo oneerlijk in principe. Hij wilde je zelf niet. En nou, nu gaat hij God de schuld geven dat hij het al had gedaan. En hij wel wist hoe God was. Onvoorstelbaar. En hij bad tot een Heer en zei, och Heer, was dit mijn woord niet? Als ik nog in het land was. Jongen. Daarom kwam ik het voor vluchtende naar Tarsis. Want ik wist. Moet eens kijken wat een aanmaning gebeurt. Ik wist dat gij een genadig en barmhartig God zijt. Langmoedig en groot van goede tierenheid. En berouw hebben over het kwaad. En natuurlijk, zo is God. Dat is overduidelijk. Zo liefdevol is God. Maar Jona wilde zichzelf rechtvaardigen. Hij zat in eigen gerechtigheid. Volledig. Massa's mensen in de Adventkerk zitten in eigen gerechtigheid. Die zijn half katholiek geworden, noem ik dat. Ik ben geen katholiek, ja, reken maar. Je wilt gered worden door werken. Dat wilde Jona ook. Hij wilde eerst niet en toen deed hij. Toen zei ik, nu heb ik het toch gedaan. Nu wil ik ook de vruchten daarvan hebben. U moet mij nu toch ook wel eren. Ja. En hij werd zelfs kwaad. Waarom? Omdat hij die mensen niet lief had in Nineveh. Dat is een heel ander oogpunt, een heel ander uitgangspunt hoe wij moeten werken. Liefde voor onze broeders en zusters hebben. Ziet u de liefde van zijn boodschap nog eens? Dan kunt u misschien tellen hoe vaak ik heb gezegd, lieve broeders en zusters, ik hou van u. Ook in de gereformeerde kerk, in de hervormde kerk, ook in de katholieke kerk, ook van de moslims. Er zijn menig islamiet die oprecht is naar God, maar die het zuivere woord van God niet kennen. Dat moet in uw hart leven. Leeft dat niet in uw hart. Die liefde die Jezus Christus in zijn hart had, lieve broeders en zusters. Dan kunt u de luidroep niet brengen. En dan wordt u een Jona. Want dan wordt u aanmatigend naar God. Dat is het. En God is genade. Maar goed dat God zich niets aantrok van Jona, vindt u niet? Zo liefdevol heeft God mens. Nu dan, heren, neem toch mijn ziel van mij. Ziet u dat dat ook bij Elia zich afspeelde? Want het is mij beter te sterven dan te leven. Precies hetzelfde als bij Elia. 1 Koningen 19, de vers 1 tot 5. En de heren zeiden, is uw toorn billijk ontstoken? Moet eens kijken wat de Heer Jezus allemaal voor ons heeft gedaan. Hebben we voor gebeden. Is dat billijk? Jona nu ging ter stad uit. En zette zich tegen het oosten der stad. Uit het oosten komt onze geliefde Heer Jezus ook. En de kinderen uit het oosten zijn er ook, de islamieten. En hij maakte zich al daar een verdek. Dat is tegen de zon te beschermen. En zat daaronder in de schaduw. Totdat hij zag wat van de stad zou worden. Hij zat zich, lieve broeders en zusters, bijna te vermaken in de hoop dat de stad met vuur verdeld zou worden. Dit is niet te vatten. Niet te vatten. Nou laten we eerst maar eens even naar het groot conflict toe gaan. Voordat we met die wonderboom verder gaan. En dan gaan we naar bladzijde 453. Heel kort zinnetje, maar wel belangrijk. Onderin, bladzijde 453, Satans valse strik, onderin. In die tijd was het volk Israël trouw aan God. Zolang het zijn wet gehoorzaamde, kon geen enkele aardse of duivelse macht iets tegen hen doen. Hoort u dat? Dat moet u vasthouden. En dat gaat dan over, maar de vloek die Biljam niet tegen Gods volk mocht uitspreken, bracht hij uiteindelijk wel over hen door hen tot zonde te verleiden. Dus ze gingen later wel mee. Die twee regels moet je even vasthouden, want dat is belangrijk. Dus zolang het zijn wet gehoorzaamde, dus u beseft, u hebt uw eigen lot in handen.
En dan hebben we al een stukje gelezen uit de Bijbel, een bron van veiligheid. En dan wil ik voor u de laatste waarschuwing lezen. Een beetje terugblik op hetgeen wat we nu hebben besproken met z'n allen. Hierna zag ik een engel, bovenin op bladzijde 518, het grote conflict, de grote strijd tussen Christus en Satan. De laatste waarschuwing, hoofdstuk 38. Hierna zag ik een engel, een andere engel, dat zie je telkens in openbaring 14 en openbaring 18, op vers 1, zag ik een andere engel die grote macht had. Nederdalen uit de hemel en de aarde werd door zijn licht, glans verlicht, nieuw licht. Openbaring 10, versen 7 tot en met 11. En hij riep met sterke stem, zeggende: gevallen, gevallen is de grote stad, Babylon. En zij is geworden een woonplaats van duivelen en een schuilplaats van alle onrein en verfoeilijk gevolgde. Drie keer gevolgde, de arend, heb ik u veelvuldig in profetenscholen allemaal verteld. En ik hoorde een andere stem uit de hemel zeggen: gaat uit van haar, mijn volk, opdat gij geen gemeenschap hebt aan haar zonden en niet ontvangt van haar plagen. Openbaring 18, 1 tot en met 5, mag u lezen. Volgens deze Bijbeltekst zal de aankondiging van de val van Babylon, die door de tweede engel van Openbaring 14 werd uitgesproken, in de toekomst worden herhaald. Dus hij is uitgesproken, maar hij wordt herhaald. Beseft u dat? Openbaring 14. Zie zijn boodschap in de openbaring, Gods volk. Bovendien zal ook de verdorvenheid die is binnengeslopen in de verschillende organisaties waaruit Babylon bestaat, sinds de tijd dat die boodschap voor het eerst werd verkondigd, in de zomer van 1844, wat wil ik daarmee zeggen? Iedere protestant had toen de keus om ook deze boodschap te leren kennen. En ook om deze uit te dragen. Nou, er bleven toen maar 50 over. Dus nogmaals, voor het eerst werd verkondigd in de zomer van 1844. Er wordt aan getoond. Deze tekst beschrijft de verschrikkelijke toestand van de godsdienst. Wereld. Bij elke verwerping van de waarheid zal het verstand van de mens meer worden verduisterd. Dus, die het laat, die laten het en die wordt steeds meer en meer verduisterd. Ja, dan kunnen we even, laten we het even bijpakken. Openbaring 22. Openbaring 22. Want vers 10. En hij zeide tot mij: verzegel de woorden der profetie deze boeks niet, want de tijd is nabij. Daar zitten we middenin. Die onrecht doet, dat hij nog onrecht doet. En die vuil is, dat hij nog vuil worden. Dat moet stil zijn. En die rechtvaardig is, dat hij nog gerechtvaardigd worden. Dat moet stil zijn. Die blijft zo. En die heilig is, dat hij nog geheiligd worden. Stil. Die blijft zo. En zie, ik kom haastelijk en mijn loon is met mij om een iegelijk te vergelden gelijk zijn werk zal zijn. Dus dat is overduidelijk. Dat is dus, laten we duidelijk zijn, Jona. Dat wordt verkondigd. Dat wordt dus nu verkondigd. Dus bij elke verwerping van de waarheid zal het verstand van de mens meer worden verduisterd. En hun hart meer worden verhard. Tot ze zich verschanst zullen hebben achter de hardheid van hun ongeloof. Onvoorstelbaar. Wat ik nu al zie gebeuren is heel heftig allemaal. Dat broeders of zusters er alles aan doen om zich te verharden tegen de waarheid die ze kunnen horen. Ondanks de waarschuwing van God zullen ze de 10 geboden blijven overtreden. Ze blijven gewoon in de zondagskerken zitten. Eerste werkdag van de week, maakt niet uit, want dat is de opstandingsdag van Christus. Dat is mooi, dat Christus is opgestaan, niet oneerbiedig bedoeld, maar heeft niets met de Sabbat te maken, helemaal niets. Veel sterker nog, dat hij op de Sabbat in het graf rustte. Dat was de zaterdag, de dag daarvoor. Dus u verdraait totaal de woorden van Jezus Christus en het evangelie, mag duidelijk zijn. Ze blijven de Sabbat overtreden, de 10 geboden, zodat zij degene die de geboden wel heiligen,
op den duur nog gaan vervolgen. Dat gebeurt nu al vanaf de kansels. Ze spreken niet met de broeders die de Sabbat willen houden. Nee, die gaan ze verketteren vanaf de kansel. Met allemaal verdraaien van teksten die wel de Sabbat willen houden. Niet te vatten. Hoe bedoelt u, Lucas 14? U moet wel onderscheid weten te maken tussen God en uw vrouw of God en uw man. Besef dat. Wordt heel heftig. Scheiding komt. In alle kanten. Binnen alle gezinnen. Onthoud dat. Er is niet één gezin waar geen scheiding is. En als dat er wel zo is, één gezin, dan moet u heel dankbaar zijn. Laat ik het dan zo uitdrukken. Heel dankbaar. Want ze gaan u nog vervolgen. Christus wordt gesmaad door minachting die men toont voor zijn volk. Het 3+1 volk komt eraan. Wanneer het spiritisme door de kerken wordt aanvaard, valse profetieën en vallen in de geest en waar zijn de doden? En het zijn allemaal in de hemel natuurlijk. Het is allemaal spiritisme. En zelfs als, weet u, hebben we allemaal besproken, Satan straks komt als een engel des lichts. Neem ze allemaal aan, wat allemaal aanvaard. Zal alles wat het vleeselijk hart nog in toom houdt, worden weggenomen. Dan breekt er hier een crisis uit, is niet normaal. De godsdienst zal dan een dekmantel worden om de laagste vormen van ongerechtigheid, wetsovertreding dus, te verbergen. Het geloof in spiritistische verschijnselen, ik heb mijn moeder gezien, ik heb mijn vader naar de hemel zien stijgen, ik heb dit, ik heb dat. Ja, inderdaad, u hebt straks ook de engel des lichts gezien en u denkt dat dat Christus is. Spiritistische verschijnselen, dat is dus de duivel. Zal de deur openen voor de verleidende geesten en leringen van duivelen. Op die manier zullen de boze engelen zich in de kerken doen gelden. Vanaf de kans onthouden. Ook in de christelijk gereformeerde kerken. Ook in de hervormde kerken. Alle christelijke denominaties, alle hervormde denominaties. Baptisten, valse profeten enzovoort. Dus u beseft al, heftig. Heel heftig. Ja. Ik wil toch een stukje verder lezen, dat u dat een beetje gaat beseffen. Op bladzijde 519. De wereld gaat een verschrikkelijke crisis tegemoet. Onthoud dat. En waarom? Wat zit daarachter? Het is dus Daniel 12 vers 1. Michael staat op. De wereld gaat een verschrikkelijke crisis tegemoet. De machthebbers van deze aarde zullen een bondsgenootschap sluiten. Een wanhoopsverbond. Tegen Gods volk. Tegen de geboden van God. Nieuw wereldorde. Om Gods geboden te bestrijden en zullen een bevel uitvaren dat allen, de kleinen en de groten, de rijken en de armen, de vrijen en de slaven, Openbaring 13 vers 16 natuurlijk, zich moeten schikken naar de gebruiken van de kerk en de valse sabbatten moeten vieren. Dat is dus de zondagswet. Wie weigert zich daaraan te onderwerpen, zal door de burgerlijke overheid, dat is dus de staat, en u weet hoe ze hun gedragen nu in de coronacrisis die ze zelf aangezet hebben, neem dat even mee. Sommige leiders weten dat niet hoor, misschien in Nederland weten ze dat helemaal niet. De 31ste graads vrijmetselaars weten echt wel wat ze hebben gedaan. Zal door de burgerlijke overheid worden gestraft en zal uiteindelijk des doods schuldig worden geacht. Maar waar? Te over. Helaas. Anderzijds eist Gods wet die de heiliging van de bij de schepping ingestelde rustdag oplegt gehoorzaamheid en ze bedreigt allen die haar geboden overtreden met Gods gramschap. Dus u beseft wel, die Jona die hier even zat en die genade ergens niet kon verdragen van Jezus Christus, die komt wel tevoorschijn in die eindtijd. Dat wil ik er even mee zeggen. Want wanneer het probleem zo scherp zal zijn gesteld, zal iedereen die Gods wet overtreedt, om een menselijke inzetting te gehoorzamen, het merkteken van een beest ontvangen. Op het voorhoofd of op de hand, zo we hebben onderzocht. Men aanvaardt het teken van trouw aan de macht, nieuwe wereldorde macht, die men verkiest te gehoorzamen, in plaats van God.
Onvoorstelbaar, lieve broeders en zusters, als u dat een beetje tot u door laat dringen, hoe kon Jona op deze manier zo reageren? En moet u eens voorstellen hoe God hierop reageert. Ik vind dat geweldig. Je zou toch zeggen, nou Jona, verschrikkelijk. Maar zo is God niet. God is liefde. En die liefde moeten wij ook uitstralen, weet u dat? Laten we lezen. Niet voorstellen. Laten we eerst even naar Elia terug. In koning. Eén koning. Hebt u direct de vergelijking. Maar, vers 4. Eén koning mee. Maar hij zelf ging heen in de woestijn. 1 dag reis. En kwam en zat onder de jeneverboom. En bad dat zijn ziel stierf. Hij wou ook van sterven. En vers 5. Dan laat hem even uitlezen. En zeide, het is genoeg. Neem nu hier mijn ziel, want ik ben niet beter dan mijn vader. Dus dat begreep hij wel. Hij had ook berouw. Maakte specifiek, zijn vader was niet beter dan zijn vader. Deed schuldbelijdenis. En wilde ook graag stoppen. Dus hij deed berouw. Dat is interessant, hè? Even meenemen. En hij legde zich neder en sliep onder de jeneverboom. En ziet, toen roerde hem een engel aan en zeide tot hem, sta op en neer. Dat is interessant. Dus Elia had onherroepelijk berouw. Dat is deze regel. 1 Koningen 19 vers 4. En nu weer terug naar Jona. Jona wilde zich verlustigen hier. En die ging, wat deed hij? Het is maar ook beter dan te sterven. En ging de stad uit en zette zich tegen het oosten der stad. En hij maakte de aldaar verdekking. En zat daaronder in de schaduw totdat hij zag van wat de stad zou worden. Wat een tegenspraak ten opzichte van Elia. Besef dat goed. En toen kwam weer de liefdevolle, geliefde Heer Jezus en God de Vader bij Jona aan. En God, de Heer, beschikte een wonderboom en deed hem opschieten boven Jona. Geweldig. Hij hielp hem. Opdat er schaduw mocht zijn over zijn hoofd, om hem te redden van zijn verdriet. En Jona verblijdde zich over de wonderboom met grote blijdschap. Toen was hij blij. Hij was niet blij omdat al die mensen gered waren. Nee, die wonderboom, daar was je blij van. Ik zit er toch wel goed bij. Ik heb toch gedaan wat God van mij verlangde. 7 dagen zat het is. Ik ben toch wel degene die de predikaties allemaal doet. Ik ben toch wel degene die ook de tienden altijd trouw betaalt. Ik ben toch de... Hoeveel moet ik nog opnoemen, lieve broeders en zusters in Adventkerk? In de katholieke kerk. Bij die hooggetuigen. Wij zijn toch goed bezig. In de gereformeerde kerk. Wij hebben de waarheid, want wij hebben al Calvijn. In de Pinksterbeweging. Wij hebben de profetieën. Wij weten hoe het zit. Wij weten van 1000 jaar. En misschien is blij niet, wij weten dat er een tempel maar Satan komt straks als een engel des lichts en die wil in die tempel in Jeruzalem zitten. Besef je al een beetje hoe het bedrogen wordt? Allemaal, lieve broers en zusters. En dan komt die wonderboom. Nogmaals weer. Om hem te redden van zijn verdriet. En Jona verblijdde zich over de wonderboom met grote blijdschap. Maar God beschikt een worm des andere daags. In het opgaan van den dageraad, die stak den wonderboom. Dat hij verdorde. Jongen, jongen, jongen. Moet je eens voorstellen. Eerste keer, tweede keer. Eerst die aanmatigheid naar God toe en nu de tweede keer. In principe is de derde keer al. Hoor, want hij vluchtte en toen de tweede keer en toen de derde keer. Dat hoort er ook nog bij. En dat geschiedde als de zon oprees. Dat God een stille oostenwind beschikte. En de zon stak op het hoofd van Jona. Ja, dan was hij die wonderboom kwijt. Weet hij eigenlijk niet. Dat hij aanmächtig werd. En hij wenste zijn ziel te mogen sterven. Wat een opstandige persoonlijkheid, vindt u niet? Hebt u uzelf al eens bekeken, lieve broeders en zusters? Nou, ik kan u vertellen, ik ben ook vaak opstandig geweest. Ga geen wilde verhalen en mooie verhalen tegen uzelf vertellen, dat doe ik ook niet.
lieve broeders en zusters. Want dan zult u nooit die laadroep kunnen en mogen brengen. Maar die opstandigheid leren, dank de Heer, mijn geliefde Heer Jezus mij wel af. Omdat Hij mijn, maar ook uw zaligmaker is. Hij wil u zalig maken en niet een opstandeling kweken. Beseft u wat hier uitkomt? Ja, dan komt hij weer. Stak op het hoofd van Jona dat hij aanmächtig werd en hij wenste zijn ziel te mogen sterven. En zeide, het is beter te sterven dan te leven. Lieve broeders en zusters, denk maar om uw woorden. Toen zeide God tot Jona, is uw toorn billijk ontstoken over een wonderboom? Jona, broeders en zusters. En hij zei, billijk is mijn toorn ontstoken ter dode toe. Nou, u beseft al, hier wordt eerst een volk omgekeerd en bekeerd. En hier wordt ook een Jona omgekeerd, maar die was ook totaal nog niet bekeerd. Zullen we het zo eens uitleggen? Dat moet toch duidelijk zijn hoe aanmatigend hij als dienstknecht van God zelfs naar God toe deed. En de Heere zeide, gij verschoont in wonderboom, aan welke gij niet hebt gearbeid. U hebt niets gedaan om die oprechte kinderen uit de schattelijke menenkerken te roepen, lieve broeders en zusters. Zuster White heeft niets gedaan om die oprechte broeders en zusters uit de kerken te roepen. Ze is een profetes van de Heer. Ik mag ook een dienstknecht van God zijn. Ik mag opnieuw profiteren met Gods genade uit de Bijbel vandaan. Besef dat. Wie doet dit allemaal in onze aarde? Niet ik. Daar ben ik veel te dom voor. Weet u het nog? Niet de profetes die 60 boeken heeft geschreven. Niet Jona. Maar hoe gedragen wij ons? God doet het allemaal. God doet het door, waardoor? Door zijn spaarregen, door zijn pinksterregen enzovoort, door zijn Heilige Geest, door zijn ontzettende liefelijke manier van werken met u en met mij. En ook met zuster White, en ook met Jona, en ook met Elia, en ook met ons allemaal. Ons allemaal. Wij hebben niet gearbeid. Gij verschoont in wonderboom, aan de welke gij niet hebt gearbeid, u en ik ook niet. Nodien groot gemaakt, die in één nacht werd en in één nacht verging. En, dan komt het geweldige woord, zou ik die grote stad Nineveh niet verschonen, vraagteken? Zou ik die grote stad niet verschonen? Laten we even verder gaan met nog iets lezen. Want er gaat iets heel groots gebeuren, lieve broeders en zusters. Wees erbij. Bladzijde 525. Bladzijde 525 onderaan. Het belangrijke werk. Laatste waarschuwing. Groot conflict. Het belangrijke werk van de evangelieverkondiging zal niet worden afgesloten met een geringere openbaring van Gods kracht dan waarmee het begon. De profetieën die werden vervuld door de uitstorting van een vroege regen, pinksterregen dus, in het begin dagen van de gemeente, zullen opnieuw worden vervuld door de late regen, lees spaarregen, Statenvertaling, aan het einde van de evangelieverkondiging. Daar bedoelde de apostel Petrus met de tijden der verkoeling. U kent dat ook, Jesaja 28 vers 12. Toen hij zei, betert u dan en bekeert u, opdat uw zonden mogen uitgewist worden. Elia, hebben we gelezen, had berouw specifiek gemaakt, schuldbelijdenis gedaan. En stopte met zonde, ging weer voor de Heer. Wanneer de tijden der verkoeling zullen gekomen zijn van het aangezicht des Heeren en hij gezonden zal hebben, Jezus Christus. De gezichten van Gods boodschappers zullen stralen van heilige toewijding straks. Ze zullen van de ene plaats naar de andere gaan om de boodschap van de hemel te verkondigen. De waarschuwing zal door duizenden stemmen aan de hele aarde worden gebracht. Duizenden stemmen
meervoud. 144.000 stemmen. Er zullen wonderen gebeuren. Zieken zullen worden genezen en gelovigen zullen tekenen en wonderen meemaken. Pas daarvoor op. Met een kanttekening erbij. Want Satan zal ook actief zijn met zijn bedriegelijke wonderen. En hij zal zelfs vuur uit de hemel doen nederdalen. De vuurballen dus, beseft u dat? 9 getuigenissen, dat zei de 32. Op de aarde ten aanschouwen van de mensen. Openbaring 13, vers 13. De bewoners van de aarde zullen dan verplicht zijn partij te kiezen. Maar, dan komt het grote maar. De boodschap zal niet zozeer door argumenten van 144.000, maar wel door de grote overtuigingskracht van Gods geest worden gesteund. Wie krijgt hier alle lof en eer? Jona? Elia? De profetes? De dienstknecht van God die hier voor u staat? Die zijn dom als olie is, zegt hij erachteraan. Nee, maar wel door de grote overtuigingskracht van Gods geest worden gesteund. Wij zijn alleen maar dienstknechten en dienstmaagden van onze geliefde Heer. De argumenten zijn al aangevoerd. Het zaad is reeds uitgestrooid. Nu moet het ontkiemen en vrucht dragen bij de Chateau-Gemeenekerk. De publicaties die door geschriften evangelisten zijn verspreid, hebben hun uitwerking niet gemist. De grote strijd tussen Christus en Satan is over de hele wereld verspreid. Dit boek. Velen waren wel onder de indruk van de boodschap gekomen, maar hadden de waarheid niet ten volle begrepen of gehoorzaamd. Dus die begripsvorming moet nog komen bij die late regen, spaderregen. Nu dringen de stralen van het licht overal door en wordt de waarheid volledig begrepen. Wat begrijpt u dan volledig? Kom ik zo op terug. Wat begrijpt u nu dan volledig, na de studie van zijn boodschap? Gods oprechte kinderen verbreken de banden die hen vastketenden. Ga uit van haar, uit Babylon. Hun familiebanden tussen man en vrouw en man en kinderen. En het feit dat ze tot een bepaalde kerk behoren, kunnen hen niet langer tegenhouden. De waarheid is belangrijker dan alle andere bijkomstigheden. Ondanks het feit dat vele krachten zich gezamenlijk tegen de waarheid keren, wat hoort u? Tegen de waarheid keren, ook in die kerken, zullen velen Christus volgen, ongeacht wat er gebeurt. En dan gaan we het laatste vers pakken, let op, het allerlaatste vers. En ik zou die grote stad van Jona dus, hoofdstuk 4, vierde engelenboodschap, niet verschonen, waarin veel meer dan 120.000 mensen zijn. Hoeveel? Veel meer dan 120.000 mensen zijn die geen onderscheid, want dat is het karakter van die mensen, die geen onderscheid weten tussen hun rechterhand en hun linkerhand, en daartoe veel vee. Waarom staat hier 120.000, lieve broeders en zusters? Dat zijn de Ninevieten. Dat is de Sjaarte Ukemene. Dat is de derde hoorn. Als u die derde hoorn gaat begrijpen, die derde hoorn, dat dat 10 keer 12.000 is, dat dat exact 120.000 mensen zijn, veel meer nog, vrouwen en kinderen mogen straks zelfs mee, denk aan de periode van Noach. Noach zijn gerechtigheid naar Christus heeft zijn kinderen en zijn vrouw en schoondochters gered. En u weet ook dat er weer een verkeerde tussen zat. Een van de zonen van Noach. Dan zult u begrijpen dat het psalm van Rut, psalm 60 waar we hier over spreken, zo ontzettend belangrijk is. Want dan gaat u zien dat die hoornen even in profetische lijn, nu de eerste hoorn is de, let op, de Judalijn, die moet weer opnieuw verkondigen. Dat is Paulus, hebt u mij heel vaak over horen spreken. Dat is de eerste hoorn. En u hebt mij horen spreken over Titus en over Timotheus.
En Timotheus, wat had hij? Een Joodse moeder. Dan komt de tweede hoorn. Dat waren de vrienden, de zonen, laten we het zomaar stellen, van Paulus, zo noemde ze. Timotheus, tweede hoorn, had een Joodse moeder. En Titus, Joodse moeder, houdt dus in dat hij de vertegenwoordiger was van de tweede hoorn. Letterlijk Israël. En dan hebben we de Levieten. Dat hebben we dus ook besproken in Jesaja 66, vorige eredienst. De Levieten, wat zijn dat? Dat zijn de Sjaart Ecumene Kerk. Alle kerken, let op, alle kerken op de zevendedagse Adventisten na, het moderne Israël en het letterlijk Israël, de Joden na. Die zitten in de eerste en de tweede hoorn. En als u dat allemaal na gaat zien en na gaat kijken en alle studies hebt gehad, dan weet u dat zijn de zonen van Jozef. Wat waren de zonen van Jozef? Manasse. En wie nog meer? Efraïm. En daarom heb u in Psalm 60 vers 4... Manasse en Efraïm geweest. En met Juda die het recht heeft. En de wet verkondigd. Die eer heeft Juda gekregen. En waardoor? Doordat daar een God is die de keuze heeft gemaakt om aan hun de luidroep te kunnen en te laten en te mogen brengen. En dan moet u goed beseffen in wat voor situatie wij komen. Bent u dan nog die twijfelaar? Ja of nee? Daar gaat het om. Laat ik één klein stukje lezen uit de eerste geschriften, bladzijde 338. De tijd van benauwdheid. Onderin. Spoedig zag ik de heilige grote zielsangst lijden. Zij schenen omringd te zijn van de goddeloze bewoners van de aarde. Dus de eindtijd. Grote Jacobsbenauwdheid. Alle schijn was tegen hen. Sommigen begonnen te vrezen, pas op, te twijfelen, dat God hen tenslotte verlaten had om hen door de goddelozen, de nieuwe wereldorde, goddeloze naam christenen, naam zevendedagse adventisten en naam joden te laten doden. Maar indien hun ogen geopend hadden kunnen worden, denk aan Elisa met al die engelen rondom hem heen, zouden zij zichzelf hebben kunnen zien omringd van de engelen Gods. Is dat niet geweldig? Daarna verscheen de menigte der verwoede goddelozen en vervolgens een schare van boze engelen die de goddelozen aanspoorden om de heiligen om te brengen. Maar voordat zij tot Gods volk konden naderen, nou let eens op, moesten de goddelozen eerst dit gezelschap van machtige heilige engelen voorbij. Dit was onmogelijk. De engelen Gods bewerkten het dat zij achteruit gingen en noodzaakten de boze engelen die zich om hen verdrongen terug te trekken. Dus die goddelozen moesten zich terugtrekken en de boze engelen moesten zich terugtrekken. Wie is onze grote beschermer hier? Wie zorgt ervoor dat er 120.000 uit de Sjaart Ecumene Kerken worden geroepen? De derde hoorn. Wie wil deze geweldige boodschap en deze waarheid brengen? Beseft u waar we het elke keer over hebben? Beseft u hoe zo'n liefdevol God wij hebben? Ziet u het einde van het verlossingsplan van Jezus Christus uit de hemel naderen? Ziet u wat er staat te gebeuren? Begrijpt u wie u kan en mag zijn door Gods genade? Ik heb een keuze gemaakt. Ik weet niet of ik krachtig genoeg ben. Maar ik vertrouw op God dat hij mij de kracht geeft. Vertrouwt u ook zo op God? Op uw geliefde Heer Jezus en God de Vader. En de Heilige Geest. En alle engelen die u zullen gaan beschermen. Al bent u nog steeds zo angstig als een Jona. Er moet wel iets gebeuren. Dat is duidelijk. Dat is overduidelijk. Dat is gerechtigheid door geloof uitleven. En kennis van de profetieën hebben. Dat zijn die twee. De wet en de profetieën moet u uitdragen. En dat wil ik maar al te graag. Als u dat ook wilt, zal God u sterken, bemoedigen, kracht geven en u in actieve dienst zetten. Om voor hen te kunnen.
kunnen en te mogen werken. Aan u de keus. Amen. Voordat we in het gebed gaan, willen we nogmaals naar die mooie psalm doen. Psalm 60. En daarvan het zesde vers. Wie voert mij in de vaste stad? Hemelse Jeruzalem. Waar zich mijn vijand veilig schat. Die denken dat ze er ook komen, maar dat pakt heel anders uit. Wie zal door een sterke hand geleiden tot in Edoms land? Laten we samen in gebed zingen. Psalm 60 en daarvan het zesde. Lieve, goede, getrouwe God of Vader, lieve Heer Jezus, wat bent u toch goed voor ons. Dat wij mogen weten dat u het willen en werken in ons wilt verrichten, maar ook in het bijzonder in al onze oprechte broeders en zusters in al die kerken. Ze zullen een keuze moeten maken en die keuze zal pijnlijk zijn. Maar er komt niemand de hemel in die niet een offer voor u heeft gebracht op deze aardbol. Dat moeten we ook allemaal goed beseffen. We bidden daarom, wilt u de werkers roepen, wilt u die oprechte kinderen van u roepen, die in alle kerken aanwezig zijn. En dat we gezamenlijk u mogen loven en prijzen en eer mogen brengen, met in het bijzonder als u wederkomt op de wolken des hemels. Maar ook voor al onze broeders en zusters, met wie we in gesprek gaan en met wie we die laatste boodschap, de luidroep, mogen gaan brengen. Dat bidden we en smeken we van u. Wilt u de naprediker zijn van die geweldige waarheid die u ook in mijn hart hebt gelegd? En wilt u alstublieft ook in mijn oprechte broeders, uw oprechte kinderen, in hun harten leggen? Dat bid ik en smeek ik van u. Lieve Vader in hemel, lieve Heer Jezus. Om Christus Jezus wil. Omdat Hij het allemaal voor ons heeft gedaan. En heeft voltooid. Amen. We willen straks eerst de inzameling doen. En daarna willen we zingen met z'n allen Psalm 60. En daarvan het
Een laatste vers, Psalm 60, vers 7. Geef gij ons hulp in tegenspoed. Bij u is raad, bij u alleen. Geweldig. Maar eerst willen we de inzameling doen en waar u ook naar Orlandspel kunt luisteren. Staan en met z'n allen die geweldige mooie psalm nog zingen. Psalm 60, vers 7. En ook staan blijven om straks de zegen, die onmisbare zegen van God mee te mogen. Het is vruchtloos waar we naartoe gaan. Het is allemaal mensenijdelheid. We hebben één God en daar hebben wij het mee te doen. Gelukkig, gelukkig, lieve broeders en zusters. En die doet ook alles voor ons. Laten we daarom onze hoofden buigen en met die geweldige zegen van God, spaarregen die komt, naar huis te mogen gaan. Mijn verzoek is daarom of u in alle eerbied uw hoofden met mij wilt buigen voor onze God. Laat het hoofden buigen. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doe zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen.